Olivier, goedemiddag. Leuk om met jou in gesprek te gaan. Heel wederzijds. Leuk. Aflevering 4 van de podcast Professionals in Dialoog. En deze keer gaat het over het onderwerp psychologische veiligheid. Ja. En leuk om jou eerst even te introduceren. Ja. Nou, jij bent Olivier Sprangers. En je bent ervaren coach en trainer. En dat doe je al sinds 1998 met Executive Consult. Jouw coachingspraktijk in het trainingsbureau voor bestuurders, coaches, therapeuten en begeleiders. En coaching is voor jou een vak en een ambacht. En ook echt iets waar je passie ligt. Je bent goed opgeleid in de transactionele analyse, in het systemisch werken met opstellingen en in emotionele intelligentie. En daar geef je ook les in. Maar wat jou kenmerkt, en zoals ik jou ook heb leren kennen, is je bent heel ontvankelijk voor mensen. De veiligheid die mensen bij je voelen, jouw gehele eigen warme manier om te confronteren, je stabiliserend effect op mensen en op groepen, je doeltreffendheid en je perspectief vernieuwend effect, met als voornaamste doel dat je mensen helpt om verder te groeien vanuit zichzelf, authentiek, op een manier die optimaal bij hun karakter past. Nou, klinkt geweldig om het zo eens te horen over mezelf. Ja. Nee, dankjewel. Ja, mooi. Ik ga jou voorstellen, dan zullen we meteen doen. Marcel den Hartog. En fijn om je hier weer te zien. Hè? We kennen elkaar uit de historie. Je bent de oprichter van ICENI, opleidingen. Je omschrijft jezelf als een avonturier en een onderzoeker. Ook een mooie kant van jou, vind ik dat. Je missie is duidelijk om mensen te begeleiden naar hun volle potentieel. Dat is echt wat je graag doet. Vooral door ervaringsgericht leren. Vanuit concrete ervaringen stapsgewijs verdiepen naar de kern. Wie je bent als mens en als professional. Voor iedereen die wil doorgroeien op het gebied van persoonlijk leiderschap, professionele communicatie, psychologie en spiritualiteit. Dat laatste is ook mooi. Zodat mensen hun eigen meesterschap kunnen vormgeven, meer verantwoordelijkheid kunnen dragen, meer verbinding met het grotere geheel ervaren. Zodat je samen kunt doorgroeien om mooie dingen te doen voor opdrachtgevers en de samenleving. Wachten. Nou, inderdaad, leuk om zo terug te komen. Dankjewel. Nee, alsjeblieft. Nou, dan hadden wij in het voorgesprek zo over het thema psychologische veiligheid. Ja. En toen vroeg ik aan je van, goh, wat is nou een beeld wat bij jou boven komt als het gaat over het thema psychologische veiligheid? En toen noemde jij een beeld van een boek en ik zal het erbij pakken. Ja. Ik hoop dat het in de camera zo te zien is. Ja. En zou je daar wat over willen vertellen? Ja, wat mij zo aanspreekt in het beeld is als je de leidinggever of de coach bent hier zo. En je hebt een medewerker daar, dan zie je hier dat er een lijntje loopt. En dat loopt eerst door een oogje daarboven. En daarna hangt die medewerker eraan. Ja. En dat is wat mij aanspreekt in het beeld van veiligheid. Ja. Is dat je iemand kan stimuleren om risico te nemen in zijn leven. Terwijl hij van binnen weet, uiteindelijk kan me niks gebeuren. Want als ik val, iemand houdt dat lijntje vast hier. Dus ik kan nooit te pijnlijk of te diep vallen. Dat gaat niet. Mooi. En dat is een prachtig symbool van waar psychologische veiligheid of psychische veiligheid, het allebei noemen, waar het over gaat. Mooi. Nou, mooi beeld om mee te beginnen. En dat was ik zo de afgelopen week eens bij mezelf aan het reflecteren van, goh, waar ben ik dat nou in mijn leven tegengekomen? Wat zijn nou wat voorbeelden en wat contrasten ervan? En eerst ben ik eens gaan denken van, goh, waar heb ik het nou misschien niet helemaal ervaren? Okay. En toen kwam ik bij een aantal vergaderingen vanuit de Europese Commissie, waar ik in een vorige functie aan deel mocht nemen. Ja. Met name een vergadering in 2016 denk ik eraan. En dat werd voorgezeten en ja, er speelde gewoon best het een en ander aan politiek, verschillende belangen, waardoor
ja, dat had een effect op het verlopen van, het was een tweejaarse vergadering en je merkte in de eerste paar uren dat het gesprek werd eigenlijk spelmatig. Mensen gingen in een rol, de voorzitter kwam ook in een wat meer autoritaire rol, waardoor het publiek weer daarop reageerde. Ja. Ik heb er zelf ook op gereageerd. Achteraf had ik dat ook op een andere manier willen doen, maar ik heb er in ieder geval iets van gezegd van, goh zeg, wat jammer dat we zo nu in zo'n patroon communiceren. Dus daar was iets dat ik denk van ja, als het over dat thema gaat, dan reflecteer ik erop van, goh, wat maakt nu dat we dat, en wat doe je met z'n allen, dat we in zo'n dynamiek terechtkomen. Ja. De keerzijde is ook een mooie situatie, en die kennen wij beiden. Waar ik het in ieder geval heb ervaren, is bij de supervisiegroep, of de groep supervisie voor professionals, bij Phoenix, bij Sander Reinalda, vanuit de transactionele analyse. En hoe ik met name onder begeleiding van Sander dat heb ervaren, dat gewoon heel fijn is in die groep, want we konden elkaar echt ook feedback geven. Ja. Maar dat was zo continu van ik ben oké, jij bent oké. Ja. Dat het in ieder geval voor mij maakte dat ik ook mijn eigen kon openstellen voor de feedback. Waardoor ik er ook wat mee ging doen. En ja, ik heb in de jaren echt wel, ben ik een stuk gegroeid. Dus daar ben ik heel dankbaar. Dus dat is voor mij echt het mooie van, ja, wat een thema kan brengen. Ja. En toen heb ik nog een derde slag gemaakt van de week. Ik denk, oké, als ik dan die verschillende ervaringen heb, en hoe doe ik dat dan zelf? Ja. En ik heb een loopbaan gehad in de beveiligingsbranche, dus ik heb veel op veiligheid gezeten. Eigenlijk geprobeerd organisaties en mensen te zekeren. Ja. En ik merk wel dat ik het nu ook fijn vind om in een andere rol, meer met persoonlijke ontwikkeling, dingen, leiderschap die ik net noemde, om mensen ook uit te nodigen van, goh, wat wil je nou zelf? En stap eens uit de comfortzone in die groeizone. Ja. En dat dan ook wat spannender maken. Dus die veiligheid is wel nog steeds de basis. En van daaruit vind ik het ook wel fijn om aan die kant te werken. En dat contracteer ik ook van goh, hier ben ik nu. Ja. En ja, als ik jullie mag begeleiden of iets mag doen, dan wil ik wel graag dat we ook in die groeizone terecht. Dat is best optimaal zijn. Ja, dus zo kom ik het tegen. En ik ben benieuwd, Olivier, hoe ken jij het thema persoonlijke veiligheid in je leven en in je werk? Verschillende manieren. Ik heb een vroege jeugdervaring waar ik me echt niet veilig in gevoeld heb. Maar ook in mijn latere leven verschillende managementteams in het bedrijfsleven waar ik in zat. Waar ik me ook niet veilig in gevoeld heb. In mijn jeugd, ik weet niet meer precies hoe oud ik was, 6, 7 jaar of iets dergelijks. Mm-hmm. Ik had iets gedaan in de klas wat blijkbaar niet kon of niet mocht. En ik moest voor straf in de hoek van de ruimte staan met mijn rug naar de houtkachel toe. En de juf ging met de kinderen de klas uit. En dat is mij vergeten. En na een uur kwam ze terug en ik was zo bang dat ik niet bij die kachel weg wilde. Ik had brandwonden aan mijn handen. En behalve dat het ook een licht traumatische ervaring voor me was ook, heb ik wel gemerkt daar hoe sterk onveiligheid kan werken als je vanuit een machtspositie op de verkeerde manier macht uitoefent. Grensoverschrijdend macht uitoefent. Op die manier. Mijn vader vertelde me er later over, dat was een van de weinige momenten dat hij dicht bij moord in zijn leven was. Dus dat was voor mij ergens alweer een opluchting. Denk ik. Nou, mijn vader kwam wel voor me op in ieder geval, dus dat was fijn. En ik kan zelfs af en toe nog steeds wel hebben als ik in een groep sta en ik word spontaan gevraagd iets te zeggen, dat ik aarzeling heb van binnen en dat even wat angst opkomt en dat ik weet, oh ja, dat is dat oude gevoel dat ik daar ooit een keer over heb. Hetzelfde had ik in managementteams. Vooral als de omgeving te veel ellebogenwerk was, zullen we zeggen. Dat ik omgevingen gewerkt heb waar de managementteams, de groepen mensen, waarschijnlijk vriendelijk met elkaar omgingen, constructief, luisterend, naar oplossingen zochten. En dat ik na verloop van een paar weken erachter kwam van, iemand heeft mijn idee geopperd in die vergadering, eens even tegen de baas verteld.
maar er niet bij gezegd dat het idee van mij afkwam. Mm. Dus wacht even, dan zit ik misschien, dan kijk ik eerst even naar mezelf, ben ik dan te naïef geweest of zo? Dat was het toen niet. Of misschien wel. En ik moet de volgende keer eens even uitkijken, want dan zitten er glimlachende mensen tegenover. Maar ertussen is er onder de tafel wel iets anders aan de hand. Dat heb ik ook eens uiterst onveilig ervaren. Ja, dat kan ik me voorstellen. Nou. Ja, dat zijn een paar voorbeelden van waar de veiligheid gewoon echt niet goed was. Waar de veiligheid goed is, dezelfde vraag die jij ook hebt. We hebben samen in die groep gezeten, de supervisie voor professionals. Zeker mensen die in de transactionele analyse opgeleid zijn, merk ik dat heel sterk. Ik heb veel meer groepen meegemaakt waar die ergens de leiding in hebben waar hetzelfde principe een rol speelt. Ik ben oké, jij bent oké. Die acceptatie werkt bijzonder goed. Ik heb in de TA ook verdergaande examens gedaan. Maar zelfs in die examens waar ik toch weer zenuwachtig over was, iemand gaat toch naar je kijken en oordelen, is dat de examinatoren toch heel goed in slagen om je eerst een heel veilig gevoel te geven. We gaan samen met jou onderzoeken hoe het zit en daar gaan we je vragen over stellen en dan horen we graag hoe jij erover denkt. En op die manier gaan we zo door dit examen heen. En meer taal, maar ook lichaamshouding die daarmee klopt. En denk ik, ik voel me daar wel veilig in. De spanning verdwijnt dan nog niet helemaal meteen, hè, want het is dan toch nog steeds wel een examen. Maar daar heb ik prachtige voorbeelden van ervaren hoe je dingen veilig kan maken daarin. Mooi voorbeeld, ja. Dat we zo vanuit dat oké zijn, zelfs op zo'n examenmoment. Ja. Mooi, Olivier. Nou, dan had ik in het voorgesprek, ik sprak ook heel leuk, ook eens wat vragen en een beetje een globale richting voor het gesprek. En dan gaan we gewoon kijken aan de hand van de vragen van waar komen we dan terecht. Dan is gewoon het uitdiepen van een concept. Dus als we het hebben over het concept psychologische veiligheid, wat is dat dan voor jou? Het is in ieder geval een omgeving waarin ik me veilig voel om mezelf te zijn en mijn gevoel uit te spreken voor wat het is, op elk gewenst moment. En ik uiteraard ook iets doe zelf waarmee ik hoop te installeren dat voor anderen ook het geval is, dat wederzijds is. En een van de manieren waarop ik dat vaak doe in gesprekken, zeker als ik met klanten werk, in teams, maar ook individueel, is dat ik op momenten dat ik merk dat dat nodig is om de veiligheid goed te krijgen, een voorbeeld van mezelf deel en daarbij vertel hoe dat voor me voelde. Omdat ik hoop daarmee te bereiken dat de ander het gevoel heeft van, als jij op die manier over je gevoel kan praten, dan durf ik ook wel. Ja, mooi. Ik heb wel meegemaakt dat zeker mannen in een team dan achteraf in de koffiepauze tegen me zeiden van, toen je zo begon dacht ik, gaan we dat doen vandaag? En dan vervolgens erachteraan zeiden van, dacht ik bij mezelf, als hij dat durft, dan durf ik ook wel. Yes, hè? Dus dat is wat ik... Ga je voor in die beweging, mooi. Ja. Met TH hebben we het over de 3 P's, permissie, protectie, potentie. Dat is waar dit over gaat. Hè? Dat ik iets van mezelf laat zien, iets van mezelf laat blijken, wat qua gevoelsbeleving op hetzelfde niveau zit van wat ik het gevoel heb dat belangrijk is om de veiligheid goed te krijgen in de hele groep. Ja, mooi. En daarmee geef je juist de permissie aan de ander en aan de groep van, je mag komen, je bent welkom ook met je kwetsbaarheid. Ja. En wat het ook meteen doet natuurlijk, is als ik dat ga doen, is dat ik iets de kwetsbaarheid in moet. Mm-hmm. En dat ik daaraan ook merk dat kwetsbaarheid en veiligheid aan elkaar gekoppeld zijn. Dus ik kan eigenlijk moeilijk verlangen dat er veel veiligheid in de groep komt, als niemand zich kwetsbaar opstelt. Nou, als ik dat weet en ik heb de rol als begeleider of als manager, en ik begin zelf het voorbeeld te geven, dan breek ik de band een beetje, zo gezegd. Moet ik natuurlijk nog steeds hopen dat mensen dat oppikken, want iedereen die zijn deurtje dicht wil houden, kan dat natuurlijk doen als hij dat wil. Hè? Er zit er geen opdracht in. Maar ik hoop wel op die manier te bereiken dat het werkt. Ja, mooi. Even kijken wat ik nog wel voor. De volgende had ik inderdaad een vraag, omdat ik praat met verschillende professionals en er komen dus dan wat thema's komen dan boven. Ja. En dan had ik in het voorgesprek zo dat ik aan je vroeg van,
het concept, Ja. hoe verhoudt dat zich nou tot andere concepten? Noem even wat, bijvoorbeeld contact maken had ik hier volgens mij gezegd. Ja. En verbinding. Dat waren dan twee van die dingen. Dus je hebt psychologische veiligheid, je hebt contact maken, je hebt verbinding. Ja. Nou, hoe ervaar je daar de relatie in? Voor mij hangen contact maken en verbinding hangt altijd af van de veiligheid die er eerst is. Er moet een bedding van vertrouwen zijn. Wil je contact kunnen maken. Ja. En natuurlijk zijn er mensen, en dat heb ik zelf ook wel, dat ik sowieso wel contact durf te maken. Terwijl ik eigenlijk op dat moment tegelijkertijd aan het zoeken ben van, is het wel veilig dat ik het doe? Ja. Dus ik weet dat ik me dan iets kwetsbaar opstel. En er kan een klein beetje angst spelen van, gaat het wel kloppen of niet? Meestal heb ik wel vertrouwen dat het goed komt, dus dan speelt het helemaal niet. En dan zit in de manier van contact maken ook meteen mijn manier van iets van veiligheid creëren. Ja. Dat maakt dat ik zeg, nou, veiligheid is echt wel voor mij een basis. Voordat je goed contact kunt maken en je veilig kunt voelen. Ja. Dat strookt ook met beginselen uit de polyvagaaltheorie bijvoorbeeld. Die stelt, als je in stress zit, dan is een deel van je zenuwstelsel, dat deel van je zenuwstelsel waarmee je verbinding maakt, de nervus vagus, is in de stress eigenlijk gewoon uitgeschakeld. Je acteert op overlevingsresponsen. Ja. Fight, flight, freeze. Waardoor je geen verbinding maakt. Nee. En je komt in de stressreactie als het niet veilig is. Ja, dat is mooi. Dus iemand die hier in de stress zit, als dit een coachinggesprek zou zijn, heb ik toch in ieder geval eerst de taak om te bereiken dat iemand zich veilig gaat voelen, dus tot rust komt en vertraagt, voordat ik überhaupt kan verwachten dat er van werkelijke verbinding enige sprake is. Ja. Mooi. Ja, en daar kom je bij mij ook inderdaad boven, dat vertragen, dus zeg maar, de uitspraak die Sander ook wel eens een keer deed, vertragingen gaan volgen. Hè? Dus eerst die veiligheid, eerst, ondanks dat we hier in een gesprek zijn, maar ik herken hem ook wel met trainen met groepen. Hè? Dan kom je gewoon in een organisatie en dan heb je een doel wat je graag wil bereiken. Ja. Maar inderdaad, ik heb dan ook wel geleerd door de jaren heen van, goh, het is belangrijk om eerst inderdaad te landen en gewoon hoe stapt iedereen uit die groep in. En gewoon weer per sessie contracteren van oké, is het nou voor jou oké om vandaag en wat heb je nodig om mee te doen en daarna pas aan die stappen te beginnen. Dat lijkt soms van dan ben je daar een half uur mee bezig, is dat niet zonde van de tijd. Het is juist de investering die zich later uitbetaalt. Ja, daar geloof ik ook echt in. Precies op de manier zoals je zegt. Ja. Mooi. Nu sprak je. Dan even voor de volgende vragen. Oh ja, wat maakt, want daar hadden we het in het voorgesprek over. Jij werkt op dit moment in je loopbaan graag met dit thema. Dat maakt ook dat wij het vandaag over hebben. Wat maakt dat dit voor jou een actueel thema is, psychologische veiligheid? Het heeft sterk met mezelf te maken. Ik merk in toenemende mate dat mensen de veiligheid sterk ervaren, dat het voor ze werkt. Wat ik al vertelde, ik heb vroeger wat meegemaakt, wat maakt dat ik onveiligheid ervaren heb. Waardoor ik tegelijkertijd ook merk, ik heb er zelf belang bij op een bepaalde manier om de veiligheid ook goed te krijgen. Dat is een oud belang van voor, zou je kunnen zeggen, maar daarin zit ook mijn motivatie om het in de meeste situaties goed geregeld te krijgen. En dan komt bij, sinds ik ben gaan inzien dat veiligheid zo de basis is van de dingen, is dat ook de manier waarop ik veel werk. Heel veel mensen die komen om iets te veranderen aan zichzelf, of iets willen veranderen met hun team, denken vaak in termen van goed en fout. Dus dit klopt niet, dit werkt niet, dus daar moeten we vanaf. En een stapje verder, als ze individueel nadenken, dit doe ik niet goed, dat doe ik verkeerd, het moet beter. Nuttige gedachten op zich. Maar als je in goed en fout blijft denken, dan is het nog steeds niet veilig. Dan je blijft de strijd houden. En dan zet ik liever in op een stuk veiligheid creëren, vooral door het duidelijk te maken door wat jij ervaart dat je fout doet. Is iets wat je ergens in je leven geleerd hebt om te doen. Dat had een functie. Anders had je het jezelf niet aangeleerd. Nee. Mensen zijn niet dom, hè? Je leert jezelf geen dingen waar je niks aan hebt.
En ik denk dat de veiligheid ermee gediend is. Als je eerst dat stuk van jezelf kan accepteren, omdat dan de strijd van binnen tussen wat is nou goed en wat is fout, die stopt. Je accepteert het stuk van jezelf waar je misschien wel last van hebt, maar wat ooit een goede kant voor je was. Dan heb je het dan veel makkelijker om in beweging te komen op een manier die effectiever voor je is dan die oude manier misschien was. Mooi. Op die manier. Ja. Ja, maar ik beluister dat dan ook zo dat ik dan aan je zie van, je hebt al zo lang met het thema gewerkt, Ja. dat je het ook echt kunt belichamen. En dat dan juist mensen, groepen naar je toe komen. Ja. En omdat het dan ook veilig is en die dat ook ergens op een bepaalde laag ook uit of voelen van hier kan ik bij Olivier, kan ik dan een stap in, kan ik er in ieder geval naar kijken. Ja. Wel mooi dat je dat zegt inderdaad, gewoon voorbij die polariteit tussen dit is goed of fout en het heeft gediend en juist dat. Maar dan kun je natuurlijk ook weer, als je dat voor jezelf kunt insluiten, kun je ook makkelijker in het team of organisatie dat van een ander insluiten. Oh ja, dat is wel helemaal vaak, zal het ook zo werken. Ja. Mooi. Zo. En dan we zouden ook gewoon is een vraag van, kun je nou ook een teveel aan psychologische veiligheid hebben? Ja, mooie vraag. Ik weet niet, als je echt goed kijkt naar psychologische veiligheid, dan heb ik niet het gevoel dat je er ooit te veel van kan hebben. Wat ik wel me kan voorstellen, is dat mensen wat weerstand kunnen krijgen als het te veel gaat over veiligheid. Alsof je daar alle concentratie op moet gooien. Dan komt er weerstand van mensen die zeggen, nou zo heel soft hoeft dat niet van mij. Tegelijkertijd kun je natuurlijk ook zeggen, oké, dat is de manier waarop je dat gaat zeggen, zegt iets over gebrek aan veiligheid wat er is. Dus daar kan ik ook weer een thema van maken. Maar het zegt wel iets over hoe je in ieder geval niet te lang over het thema van veiligheid door moet gaan. Omdat het inderdaad een basis is. Maar ook niet meer dan dat. Ik moet ook altijd denken aan mijn vader. Die civiel ingenieur was, civiel technisch ingenieur, aannemer van een bouwbedrijf, familiebouwbedrijf. En die altijd wat frustratie had, omdat een belangrijk deel van het bouwbudget wat hij aan klanten wilde verkopen, bestond uit het fundament. En het lastige van het fundament is, je ziet het niet. Mensen willen dat gebouw in het fundament, het interesseert ze eigenlijk niks. Ja, moet je dan zeggen als aannemer, dat moet in de grond, want anders valt de boel om. Oké, dat pikken ze dan wel. En dan zit een fors deel van het geld in, maar je ziet er niks van. Nee. En op een bepaalde manier geldt dat voor veiligheid ook, zou je kunnen zeggen. Het is een fundament wat je nodig hebt. Je moet het niet overdrijven. Alleen maar naar veiligheid krijgen, daar heb je niks aan. Hè? Alleen maar een fundament heb je niks aan. Er moet er wel een gebouw opkomen. En voor veiligheid geldt dat ook. Hè? Je moet het als fundament wel hebben. Maar je hebt het vooral om er iets op te bouwen waar je iets mee gaat doen. Dat is wel doen. Mooie metafoor. Ja, prachtig metafoor. Ja. Schitterend. Ja. En dan een volgende vraag. Dus nu hebben we al een beetje het thema verkend. Nou, wat is het? Hoe kun je dat als fundament inzetten? Ja. Nou, ook voor de luisteraars of kijkers naar de podcast. Dus stel nou, je bent een leidinggevende, een coach, een therapeut of een bestuursteam. Ja. En je denkt van, goh, zo'n fundament, dat willen wij eigenlijk ook wel. Natuurlijk willen we dat gebouw, maar dat fundament, daar kunnen we ook wel eens voorstellen. Ja. Nou, dan komen ze natuurlijk ook bij jou terecht. En jij vindt het leuk om met ze te werken. Ja. En wat is al iets wat we misschien in de podcast als tip mee kunnen geven van, goh, hoe kun je daar nou een start mee maken om dat fundament te bouwen als professional zijnde? Ja. Het is in ieder geval een vorm van zelfkennis. Je moet van jezelf weten waar jij je veilig bij voelt en waar je je niet veilig bij voelt. Zodat je voor jezelf kan regelen dat aan die omstandigheden zo goed mogelijk voldaan wordt. Maar er zijn ook een hoop praktische tips. Een Benedictijner monnik, een trappist brouwer overigens ook. Interessant van de Benedictijnse spiritualiteit. Dat ze veel trappist maken.
voet op de grond hebben, mensen die moeten ook leven. Goed beleid vind ik dat. Ja. Dus die zegt, als ik met mensen praat, dan heb ik het altijd over wij. Ik praat als leider nooit over jullie moeten dit doen en ik doe dat. Hè. Het is niet wij, zij, we hebben het over wij. Hè. Dus dan maak ik het veilig voor mij. Een tweede ding wat hij ook altijd zegt is, als ik met de mensen praat, dan zorg ik dat ik op ooghoogte ben met ze. Als zij staan, dan sta ik ook. Als zij zitten, dan zit ik ook. Als zij zitten, ga ik nooit staan. Dat is direct al minder veilig. Hè? Alsof ik ze wil overheersen, die zeggen. Dat klopt niet. Een hoop van dat soort bewegingen heeft hij. Dat lijken maar kleine tips, maar die werken bijzonder goed. Ja, dat kan ik Dat me gaat heel goed daarover. voorstellen. Ja. En in de moderne tijd een prachtig voorbeeld, Sarina Wiegman, de veelgevierde bondscoach van Oranje en nu bondscoach van de Engelse voetbaldames. Die het helemaal niet heeft over winnen, maar die het vooral heeft over verbinding en veiligheid. Als ze met dat team praten. Waarom? Ja, als mensen zich niet veilig voelen, presteren ze niet. Het komt op het beeld van die metafoor, die berghelling, komt hij overuit. En dat speelt dus ook sterk een rol. Als manager tegen mensen zegt, hey, je moet er harder werken, het vingertje erbij, hè, dan is de veiligheid direct al verdwenen. Tegen zegt, jongens, we hebben een probleem. En wat kunnen we doen om er samen tegenaan te gaan? Dan maak ik dat direct al veel veiliger, omdat mensen eerder geneigd zijn naar voren te komen. Dus veel zit ook echt in woordgebruik. Mooi. Er zijn nog wel andere tips denkbaar, iets wat ik kan er nog over nagedacht heb, maar wat ik precies over geschreven heb. Let op je stemgebruik, is ook een belangrijke. Ja. Dat je gelijkmatig blijft praten en niet harder gaat praten. Omdat dat ook, die stemverheffing ook alweer een manier is om die onzekerheid Precies op een of andere manier te verstoppen. En onder die praktische tips zit in ieder geval dat je erg goed moet weten hoe je om bent gegaan in je verleden met wat je zelf als traumatisch ervaren hebt. Ja. Waarbij traumatisch alles is wat te groot, te snel of te pijnlijk voor je was. En als er dingen zijn in mijn verleden die ik wel meegemaakt heb, maar niet goed verwerkt heb, dan ga je als gesprekspartner ergens wel aanvoelen dat er dingen zijn waar je een beetje bij vandaan moet blijven. Op een diepe laag voel je dat aan. Maar dan kan ik heel veel op ooghoogte doen en over wij spreken, maar ga ik nog steeds niet veiliger voelen voor jou. Mooi. Dus dat is ook echt iets wat nodig is. Ja, dat sta ik me ook zeker aan. Dat is ook het mooie om ook als professional een beetje ontwikkeling bezig te blijven. Omdat dat kan op zo'n subtiele manier toch onder water een rol spelen. Dat speelt een rol. Ja. Nou, zelf heb ik ook eens gereflecteerd van wat voor tips zou ik dan kunnen meegeven voor psychologische veiligheid. Oké, ben benieuwd. En toen deed ik eigenlijk ook bij de transactionele analyse en toen kwam ik bij het concept van het contracteren. Nou, dat klinkt misschien wat apart, hè, want dat doe je als je gaat trouwen, als je een huis koopt of een nieuwe baan krijgt, dan sluit je een overeenkomst met elkaar. Maar ergens onuitgesproken, dus als ik een ander woord gebruik voor een contract, dan zou ik kunnen zeggen, het is gewoon een afspraak of een werkafspraak. Voor wat voor afspraken maken wij nou met elkaar, dat we op een prettige, maar ook op een effectieve manier met elkaar kunnen samenwerken. Ja, hoe fijn het is om daar even aandacht aan te besteden. En ook dat is het fundament, hè? Dus dat hoef je niet iedere keer te doen, maar gewoon de vrijheid te ervaren van, wat ik al zeg, als ik in een training met een team ben. Ik heb ook geleerd om dat ook te doen als ik gevraagd word voor een opdracht. Vaak door het management, bijvoorbeeld met een team en de speelt X. Nou, dat lijkt me hartstikke leuk om met jullie aan de slag te gaan. En ik ben benieuwd, hoe staat het team er nou tegenover? Wat is hun verlangen, wat is hun doel? Want als je anders gaat beginnen aan een traject, terwijl dat ervaren wordt door het team of door de organisatie, we moeten worden gestuurd en wie weet zit er wel een evaluatie aan vast en dan wordt het al onveilig voordat ik de trainingszaal binnen ben gekomen. Dus het is heel fijn om te kijken met het contracteren van hebben we nou echt allemaal het gezamenlijke doel voor ogen? En hebben we dan maken we zelfs nog een stapje dieper, hebben we in dat contracteren ook een gelijkmatige psychologische afstand. Dus sta ik als
consultant, als coach, als leidinggevende, sta ik niet, ik ben dan vaak in een externe rol, maar sta ik niet meer aan de kant van het management of meer aan de kant van het team. Maar je wil als het ware dus voor het gelijkbenige driehoek hebben, zodat je ieders belangen en ieders eigenheid zeg maar in het oog kan houden. En het is fijn om dat eigenlijk uit te spreken of uit te tekenen. Dat geeft ook wat ruimte voor elkaar om om zeg maar te werken aan die veiligheid. Ja, gelijkblijvende psychologische afstand heb je daar over. Ja, precies. Ja. En ook gewoon uitspreken als iemand zegt van, goh, maar eigenlijk wil ik het gewoon niet, of ik wil het vandaag niet, of nu niet. Nee is oké. Ja. En goed, ik kan me best voorstellen dat in een organisatie dat hoe je daar op lange termijn mee omgaat is een tweede, maar het is gewoon heel fijn. Nou, ik kom eigenlijk jouw voorbeeld van dat examen boven. Ja. Wat ik ook bij de examen met een trainingsopleiding heb ervaren. Als je dat contracteert, dat het ook is en zo werkt. Ja, dan dat geeft al ruimte. En natuurlijk moet er dan nog steeds gepresteerd worden. Ja. Maar het is fijn als dat het creëert een stuk vertrouwen. Dus ja, dat zou een tip voor mij zijn. Okay. Mooi. Ja, prachtig tips. Ik denk dat de kijkers en de luisteraars daar wel weer wat mee kunnen. Ja, leuk. Nou, een volgende vraag. Als je daar nou mee aan de slag gaat, de tips voor jou, het kunnen herkennen van jezelf, het fundament bouwen. Welke obstakels kun je dan verwachten? Nou, op twee manieren obstakels. Obstakels bij jezelf. Die kunnen gaan simpelweg over de onwil om een stuk zelfonderzoek te doen. Ik heb geen zin om de pijn op te zoeken die ik ergens in mijn verleden heb. Prima, hè? Niemand zegt dat moet. En obstakels in het ervaren hoe je het doet en geleerd hebben hoe je veiligheid goed kunt neerzetten. En dan merken dat niet werkt. Dat de groep daar niet in meegaat, omdat voor één of meer van de anderen veiligheid nog een slag dieper gaat of over iets totaal anders kan gaan dan over wat je zo bij jezelf denkt. Ik heb in een van mijn opleidingen wel eens een Saoedi-Arabische vrouw gehad. En die keek anderen nooit aan, die maakte geen oogcontact. En ik merkte aan de groep en aan mezelf ook wel dat ik ging zoeken en mezelf op afstand voelde. En zelfs, en dat zag ik aan medecursussen ook, het gevoel buitengesloten te zijn. Op een bepaald moment vraag je daar dan dus naar. Van, ik zie dat je maakt geen oogcontacten. Wil je er iets over vertellen? Wat maakt dat je dat doet? En toen zei ze, in mijn cultuur wordt dat als agressief ervaren, wordt dat als beledigend ervaren. Als ik iemand in de ogen kijk, in de Saoedi-Arabische cultuur, ervaren we dat je in de ogen van een ander diens ziel kunt zien. Vandaar dat veel Arabieren, als ze voor het eerst keer kennis komen maken, een zonnebril op hebben. En wij kunnen dat zelfs als het binnenskamers is, zelfs als licht onbeleefd ervaren in onze westerse cultuur. Maar voor hun is het dat helemaal niet. Hè? Nee. Het gezichtspunt is heel iets anders. Dus dan heb je twee compleet verschillende beelden van veiligheid. Ik heb oogcontact nodig om me veilig te voelen. En jij juist niet om je veilig te voelen. Hoe lossen we dat op? Hè? Ja. Dat gaat haast niet, hè? Dat ze kunnen zeggen. Dat duurt echt lang. Ja. Ben je daar met de groepen met haar dan uitgekomen in die situatie? Tuurlijk, hè, want zij is zich gaan specialiseren in het coachen van mensen uit het Midden-Oosten. Het is een vergelijkbare cultuur, uiteraard, want die voelen zich bij haar heel veilig. En daar kan zij zich ook veilig bij voelen, uiteraard. Hè. Oh, mooi. En op het moment dat zij in de groep en dat de rest van de groep begrijpt hoe dat zit, is de veiligheid eigenlijk voor een belangrijk deel al terug. Ja. Omdat je van elkaar weet wat erachter zit. En dan dus ook kunt respecteren en daarmee is het ineens bespreekbaar geworden. Het is geen verborgen contractje meer, het zit op tafel. En dat maakt het eigenlijk direct al veiliger. Hoewel het nog steeds zo is dat mensen ook later in het gesprek nog steeds het gevoel hebben van wat ik zeg, het raakt jou niet, hè, want ik zie je blijft maar wegkijken. Ja, dan weet je zelfs dat het speelt, maar dan nog heeft het effect. Dat is even niet anders. Mooi, dankjewel. Ja. Mooie ervaring. Ja, dat is echt een mooie ervaring. Dan nog een vraag. Stel je bent een teammanager, projectleider en teamleider en je bent gaandeweg
overtuigd geraakt van psychologische veiligheid. Je hebt wat reflectie gedaan, wat zelfwerk, misschien wat eerste positieve ervaringen met je team. Dus je bent dat aan het bouwen, dat fundament. Oké. Kun je dat nou, maar stel dat dat nou gebeurt in een organisatie waar de cultuur daar eigenlijk nog niet voor is. Kun je dan psychologische veiligheid op teamniveau creëren? Ja, ja en nee moet ik dan eigenlijk zeggen. Ja, natuurlijk kan het. Als je als team onderling bij elkaar zit. En kun je onderling eigenlijk alles creëren waar je onderling als individu en als groepje in kunt vinden. Je kunt het net zo veilig maken als je dat zelf graag wil. Maar zodra de deur open gaat en één of meer van teamleden de rest van de organisatie binnenlopen, ervaren ze de onveiligheid die daar dan is. En ja, met dat verschil moeten ze leren omgaan. Ja. Sommigen betekent dat ze maar besluiten om nergens zich helemaal veilig te voelen. Ook niet in het team zelf. Maar ik heb ook wel voorbeelden meegemaakt in het verleden van teams die op hun eigen niveau geweldige veiligheid voelen en dat ook keren koesteren. En buiten de deur zich anders gedragen, omdat ze weten dat het daar niet kan. Ja. En dat lijkt me lastig voor ze. Ja. Maar ja, wat je binnen je eigen bereik hebt, kun je aanpakken. In principe kun je dat altijd natuurlijk. Okay. Mooi. Dus je blijft afhankelijk van degene om je, zeker als het je leidinggevenden zijn die daar niet veilig in zijn. Dus dat blijkt me lastig. Okay. Maar het kan. Zie ik hier nog een vraag is, maar dat is eigenlijk al de laatste, want ik weet uit mijn hoofd dat we eigenlijk nog een vraag houden. En dat is eigenlijk de vraag van, moet ik even weer terughalen. Dat we het zo in dit voorgesprek hebben gehad van ja, wat doe je dan als het gebeurt? Dus stel je bent daar toch als organisatie mee bezig met psychologische veiligheid. Ja. En nou ja, dat is in de afgelopen jaren best in het nieuws geweest. In tal van organisaties verschillende vormen van grensoverschrijdend gedrag. Dus stel je hebt dus als organisatie of als team heb je een bepaalde mate van bewustzijn, je bent wat stappen aan het zetten. Ja. En nou doet zich een situatie voor dat iemand in de organisatie, in de groep, een grens overgaat. Hoe ga je daar dan om? Als je aan psychologische veiligheid nog weinig aandacht besteed hebt, dan is dat moeilijk. Omdat het voor iedereen lastig is om de toonzetting te vinden. Omdat het onderling gewoon nog geen geaccepteerd iets is. Om het daar veilig over te kunnen hebben. Als je grensoverschrijding hebt in een organisatie die daar al aandacht aan besteed heeft, dan wordt het in ieder geval makkelijker om dat te bespreken. Ja. Omdat het voorbeeld voor bijvoorbeeld een vrouw die een seksueel grensoverschrijdend gedrag van een man in de organisatie meemaakt, als die eerder in de maanden, jaren daarvoor al ervaren heeft dat dat soort dingen gewoon openlijk genoemd kunnen worden en besproken kunnen worden met een HR-manager, met een leidinggevende, dat het bedrijf daar veiligheid voor biedt, dat de deur daarvoor open staat, dan wordt dat beter bespreekbaar en daardoor minder traumatisch in de ervaring voor iemand die dat meemaakt, hoop ik, dan het geval zou zijn wanneer dat nooit besproken wordt. Ja, dus niet helemaal voor lager wordt om het bespreekbaar te maken. Daarvoor wordt veel lager om het te bespreken. Ja. Je ziet dat bijvoorbeeld ook in organisaties waar vertrouwenspersonen zijn aangesteld. Prachtig thema vind ik dat altijd. Als je een organisatie heeft nodig om een vertrouwenspersoon aan te stellen, roept natuurlijk meteen de vraag op welk punt is er dan geen veiligheid dat er iemand apart voor aangenomen moet worden om dat te doen. Hè? Wat maakt dat je je leidinggevende blijkbaar niet kan vertrouwen op een belangrijk onderwerp. Ja. Daar zit een heel legitieme angst onder. Hè? Ik worstel met, is dit wel het goede werk voor mij? En misschien moet ik ergens anders naartoe. Nou, dan is je leidinggevende niet altijd de meest aangewezen persoon. Je bent bang dat je er meteen naast staat of niet meer gezien wordt. En dan is een vertrouwenspersoon misschien wel fijn. Maar het kan ook wel heftige dingen zijn. Maar ik ben ook de overtuiging toegedaan dat als de veiligheid in de organisatie echt goed is, dat een vertrouwenspersoon overbodig is. Ja, dat kan me inderdaad heel goed voorstellen. Inderdaad mooi dat ook, als je dat meer gewoon zelf ook kan, met elkaar die cultuur kan creëren. Ik heb het omgekeerd ook meegemaakt in een organisatie waar een man werkte die wel merkte dat het stroef ging. Met medewerkers daar ook zijn best voor deed, maar dat niet goed kreeg en in de interactie ook dingen
als pijnlijk ervaren werden wederzijds. En vertrouwenspersoon bestond in die organisatie, maar die werd niet gebruikt door niemand. En toen ging de man op vakantie voor een maand. En na die maand komt hij terug en krijgt hij bezoek van de vertrouwenspersoon. En de vertrouwenspersoon zegt, er zijn 30 mensen in de vakantie bij mij langs geweest. En het gaat over jou. En dan denk ik bij mezelf, dat lijkt me heel lastig. Dus die mensen gaan pas praten met die vertrouwenspersoon als de man om wie het kennelijk gaat met vakantie is. Dus dat is direct al heel onveilig voor hem. Want blijkbaar doen ze dat niet als hij er nog is, terwijl die vertrouwenspersoon er ook dan wel is. Hadden ze dat ook kunnen doen, maar dat doen ze niet. En dus dat roept direct alweer vragen op van hoe legitiem is het inzetten van die vertrouwenspersoon hier nou eigenlijk geweest. Dat je dat doet als iemand met vakantie is, dat roept ook nog iets anders op aan onveiligheid. En dan komen er heel veel dubbele lagen onder en wordt het heel moeilijk om de veiligheid voor iedereen nog goed te krijgen. Zonder met het vingertje te wijzen naar wie er nou iets deed wat niet in orde was of zo. En wat er dan bij me boven komt, iets wat jij in het voorgesprek noemde. Dat je zegt van, goh, als er zoiets gebeurt, dan kijk ik altijd ook, nou, hoe kan ik het veilig maken voor de persoon waar het om gaat. Hè? Dus degene die de grens eigenlijk overgaat, hoe kan ik daar ook een stuk veiligheid voor creëren? En ik heb daarop gereflecteerd en ik denk van, dat is wel een ander perspectief. Hè? Want de ene kan je eigen voorstellen, maar ik denk, ik kan hem wel volgen. Want ik kan hem volgen in de zin van, en ik heb zelf in het verleden op school met pesten te maken gehad. Dus daar ging ik weer eens even langs. En ik denk van, maar als ik dus, en dat is vaak één persoon en dan gaan er een paar in mee. Maar inderdaad, en natuurlijk is het voor mij fijn als ik gezien heb, als ik het meld, dan komt er voor mij veiligheid. Maar het is ook veilig als hun veiligheid ervaren. Want dan, dat haalt bij hun een stuk noodzaak en een stuk hopelijk bewustwording, maar het komt niet in de openheid. Dus dat haalt een heel stuk onveiligheid weg. Dus hij lijkt misschien, tenminste ik kan me voorstellen dat die contra gevoelsmatig werkt, maar dat het inderdaad juist fijn is. Dan denk ik gecontacteerd dat het echt veilig is. Hè? Net als die vrouwelijke medewerker die wat meemaken op seksueel over grensoverschrijdend gedrag, dat het wel ook dan gecontracteerd veilig is. Maar dat het dan ook heel goed kan werken als je dan juist die veiligheid biedt. Want anders ga je dingen, dan krijg je een systemisch perspectief, dan ga je dingen uitsluiten. Nou, zet hem maar op normatief. En dan, hij is toch op vakantie, dus dan hebben we al 1, 2, 3. Maar dan hebben we kans dat er iets in de dynamiek zit, die we dan niet beetpakken als organisatie. En die dan vervolgens een jaar of 2 later alsnog met een hele andere persoon ook weer terugkomt. Ja, dat denk ik ook. Ik vind dat ook een principe kwestie. Want degene die grensoverschrijdend verdrag neerzet, als ik leef volgens het principe ik ben oké, jij bent oké, dan geldt het ook naar die persoon toe. Zijn gedrag is dan natuurlijk niet oké, maar de mensen onder is wel altijd oké. Toen die mensen pasgeboren baby was hij volstrekt onschuldig. Dus hij heeft zich iets aangeleerd. En er is een reden voor dat hij zich iets aangeleerd heeft. Maar als het voor die persoon in de interactie niet veilig is, wordt dat in ieder geval niet bespreekbaar. En dan gaat hij ook niet kunnen groeien als mens. Nou, of dat kan binnen de bestaande organisatie of op een andere manier, moet even geen uitspraak over. Dat zal van geval tot geval sterk verschillend zijn. Maar ook daar geldt hetzelfde voor. Je kunt niet zeggen, ik maak het veilig voor iedereen die het slachtoffer is van grensoverschrijding, maar niet voor degene die de grensoverschrijding doet. Dat gaat niet. Dat is eenzelfde vorm van discriminatie. Die roept al onveiligheid op bijna. Als je dat zo zou doen. Mooi inzicht. Fijn. Nou, en dan de laatste vraag die ik heb, dat is een beetje, zeg maar, de motivatievraag, het afstemmen op de toekomst. Dus als nou mensen naar deze podcast gekeken of geluisterd hebben, dan denken we, leuk om ook eens ermee aan de slag te gaan. Wat levert het je dan op als professional, als team en als organisatie om met elkaar, en dat hoeft dus echt niet altijd, maar gewoon als fundament,
ja, ook de bereidheid in ieder geval te hebben om het over psychologische veiligheid te hebben. Wat zou dat kunnen opleveren? Dan keer ik direct terug naar het metaforische beeld dat we in het begin hadden. Dat ligt hier nog, hè? Dit plaatje. Als ik de veiligheid goed genoeg creëer, dan zullen mensen bereid zijn meer risico te nemen. Als ik zorg dat dat vangnet er is, dat kabeltje er is en iemand weet dat hij eraan hangt, dan durft hij wel te klimmen. Ook op steile hellingen en grote ravijnen, omdat hij weet, als ik val, is er een vangnet. Fouten maken mag, hè? Dat principe zou je kunnen zeggen. Als je dat klimaat kan installeren, dan levert dat dus veranderingsmogelijkheid op, veranderingsbereidheid levert het op. Maar het levert ook creatief denken op, het levert innovatie op, het levert groei op in alle opzichten. Als het niet veilig is, dan durven mensen niks. Dan moet je als baas niet roepen dat je wil innoveren. Als het onveilig is, dan innoveert een bedrijf niet. De ideeën komen gewoon niet los. Dus in alle opzichten belangrijk wil een organisatie kunnen groeien. Ja, mooi. Dus ik kom bij mij dan, wat jij noemde die 3 P's, en met name die P van die potentie, die spreek je dan aan, want mensen willen wel. Mensen willen groeien, willen zich ontwikkelen. Ja. Daar is het leven en de natuur op ingericht. Dus dan, als we die omgeving kunnen bieden, dan komt dat. Ja. Wauw. Ja. Olivier, dankjewel voor dit gesprek. Leuk. Hele mooie inzichten en leuke dingen met elkaar besproken. Ik kijk nog even naar de kijker toe in de camera. Dankjewel voor het kijken naar deze aflevering. Ja. En graag tot de volgende keer. Dankjewel. En jij ook bedankt, Marcel. Volgende keer.